Hallo luisteraars, welkom bij de podcast van Fragile Wing voor SRM Survivors. Mijn naam is Carla Hamoen, ik ben psycholoog en werk al zo'n 25 jaar met SRM Survivors en mensen met DIS. Ik ga in deze podcast op reis met Emma, een survivor die ons mee gaat nemen in haar wereld. Om inzicht te geven in geprogrammeerde DIS en om survivors aan te moedigen in hun helingsproces. Hallo luisteraars, welkom bij aflevering 5 alweer van onze podcast. Welkom aan jou Emma. Dankjewel. Echt heel goed om weer bij elkaar te zijn en elkaar weer te spreken. Ja. Over een best wel heftig onderwerp. Maar natuurlijk wel een van de redenen waarom we deze podcast zijn begonnen. Omdat we dit graag willen uitleggen. Ja, over de training. Over de training inderdaad, ja. Over het afsplitsen van delen, hoe dat gebeurt. En ook over hoe zo'n altersysteem eigenlijk gebouwd wordt en hoe dat opgezet wordt allemaal. Daar gaan we het vandaag over hebben. We zullen daarin ook veel horen over van jouw ervaring, Emma. Ja. En in een andere aflevering heb je al een klein beetje iets over gezegd. Over hoe dat is begonnen bij jou. Dat je als babytje, pasgeboren babytje bent weggelegd voor 24 uur om te kijken of jij trainbaar was, of je programmeerbaar was, of je troost ging zoeken of dat je in jezelf ging terugtrekken. En jij hebt toen gezegd dat er een trainer bij jou is gekomen in die tijd die jou heel veel pijn gedaan heeft. En dat daar, voor zover jou bekend, jouw eerste splitsing is gebeurd. Ja, dat klopt. Ik heb er trouwens nog wel over terug nagedacht. Ja? Van, ben ik daar echt voor het eerst gesplitst? Ik denk officieel voor mijn training wel. Ja? Maar ik heb een aantal alters gehad die mijn tweelingbroer gevoeld en ervaren hebben. En dat is in de baarmoeder gebeurd. Ja. Dus ik weet nog dat ik dat aan jou vroeg, hè? Ja. Van, kan het ook zijn, of weet je dat, of je eigenlijk bij je geboorte al gesplitst was? En dat wist je op dat moment even niet, zo? Ja, en dat ik later een aantal alters delen tegengekomen ben die hem ontzettend misten. Ja. Dus die zijn bij hem geweest daar. Dus Ja. of ik nou echt pas gesplitst ben toen ik getraind werd, ik denk het haast niet. Maar dat het dan toch precies op een andere manier is gedaan. Ja. Misschien wel de gewone DIS in plaats van de DIS 2.0 training. Nou, dat denk ik dat je dat heel goed zegt, ja. Want sowieso was het zijn in de baarmoeder al heel traumatisch, hè, wat jij daarover hebt verteld. Heel onveilig en heel, ja, ik denk heel traumatisch. Waardoor je dus inderdaad al kunt splitsen in de baarmoeder en dus al gesplitst geboren wordt. Hè, dat is iets wat ik trouwens ook vaker ben tegengekomen. Maar dat wat de eerste splitsing die jij beschreven hebt als pasgeboren babytje, dat echt een doelbewuste splitsing is geweest. Hè? Dus het begin inderdaad van jouw DIS 2.0, van je geprogrammeerde DIS. Ja, precies. Dat is denk dan ik anders dan wat er in die baarmoeder aan emotie is afgesplitst. Precies, ja. En kun jij wat meer uitleggen, Emma, over hoe hoe bij jou dat afsplitsen gebeurde? Ja, dat kan ik wel. Ik heb al vorige keer al even verteld dat ik als babytje weggelegd werd en daar verkracht ben. En toen is mijn eerste splitsing geweest. En is dat dan een splitsing geweest omdat je gewoon zo ontzettend veel pijn daar had dat je dat niet, dat zo'n klein babytje dat natuurlijk helemaal niet kan verdragen. Hè? Dus in principe door de pijn. Ja. Door de overweldiging van de ervaring misschien meer? Ja, ik denk ook wel een beetje een soort van combinatie. Je bent als babytje, word je helemaal weggelegd. Er is niemand die meer bij is. Dus je begint te huilen. Ik heb gehoord dat trainers heel goed die huiltjes kunnen beluisteren en dan daarop kunnen reageren. Kijk, als een baby gaat huilen, zit er een soort van toonregeling in. En als op een gegeven moment een kind steeds meer gaat huilen en helemaal overstuur wordt, gaat hij hoger huilen. En op een gegeven moment zit hij aan een punt. En op zo'n punt is het van, ga ik stoppen of ga ik nog meer over de toeren? En ik denk dat zo'n punt is waar een trainer ingrijpt. En vanuit daar ga je een deel aanmaken. Dat is bij mij gebeurd in de verkrachting. Dus je bent alleen en je wordt verkracht. Dus je hebt enorm veel pijn. En je huilt en je huilt en
En dan stop je op een gegeven moment huilen. En ik denk dat daar een punt is waar je denkt van, maar daar is mijn eerste splitsing, wordt daar uitgehaald. En ik heb er een beeld bij hoe ze dat dan doen. Ja, en dat is eigenlijk gewoon een stukje van jouzelf uit jou halen. Een blanco stukje van mijzelf halen ze uit mij eigenlijk. En dat is dan mijn beeld erbij. En die zetten ze apart neer. Dus eigenlijk heb je dan een soort dubbele identiteit op dat moment. Of zijn er dan 2 babytjes? Nee, het blijft altijd dat ene babytje. Maar ze gaan verder met het volgende babytje. Dus ik blijf Emma in mijn kern. Die blijft helemaal achter eigenlijk. Ja, maar het babytje wat dus meegaat in de training, is het babytje die verkrachting bij zich heeft. Begrijp ik dat goed? Ja, dat klopt. Ja. En dat wordt eigenlijk het belangrijkste babytje. Oké. Dus de kern, de Emma, die blijft vanaf dat moment ongeschonden en gaat op de achtergrond. Uit het bewustzijn weg. Ja. Wat je uitgelegd hebt een van de vorige keren. Ja, klopt. Dus ze halen eigenlijk een ander babytje uit, het originele babytje. Misschien is het dat makkelijker om uit te leggen. Ja. Daaruit, dat is het beginpunt van de training. Dat babytje ontstaat dus eigenlijk, wordt eigenlijk afgesplitst door de overweldiging van die situatie. Dus dat er en geen geborgenheid is en geen troost en geen steun. En overweldigende pijn en overweldigende gevoelens die het niet kan hanteren. En daardoor splitst zo'n stukje zich dan eigenlijk af. Ja, in ieder geval zoals ik het voor mij zie. Ja. Ik vind het heel moeilijk om zo even met woorden uit te leggen. Het is denk ik ook heel moeilijk om uit te leggen. Maar ja, ik denk dat het wel belangrijk is dat we het proberen. Ja, snap ik. Want jij hebt het van binnenuit ervaren, zou ik dan maar zeggen, vanuit jouw ervaring. Dus jij hebt daar een bepaald beeld en een bepaald gevoel bij. Ja. Maar er zit natuurlijk vanuit de daders, vanuit de cult, zit daar ook een soort techniek achter, zeg ik dan maar. Hè? Ja, een dat geloof ik techniek zeker, van ja. Dat zij doen dit niet lukraak. Zij weten, zij weten heel precies goed wat ze doen. hoe ze moeten splitsen. Ja. Dus zij hebben bepaalde technieken gevonden en ontwikkeld om dus mensen zoveel, of kinderen zoveel pijn te doen of in de war te maken of overweldigd te laten raken, dat je bewustzijn zich dan dus gaat splitsen. Ja. Daar zijn ze heel bedreven in geworden. En dat gebruiken zij natuurlijk in het opzetten van het systeem. Ja, klopt. En in het bewust laten splitsen. Ja. Kun jij daar wat over zeggen, Emma? Wat voor soort dingen ze dan doen om sowieso jou te laten splitsen? Nou, wat ik terug hoor uit de verhalen is dat ze verschillende methodes hebben. En dit is natuurlijk een verkrachting, gebruiken ze natuurlijk vaak. En natuurlijk op een heel klein babytje is dat natuurlijk ook eigenlijk de makkelijkste manier. Stroom wordt ook heel veel gebruikt. Een kind onder stroom zetten. Ik heb veel de stroomstok gehad, in of op me. Ja, die is ook heel herkenbaar Ja. als manier om te splitsen. Hè. Dat hoor ik eigenlijk van alle survivors die ik spreek, hoor ik die zeker terug. Ja. En dat gaat over stroom in je mond, op je tong bijvoorbeeld, of in je anus of in je vagina. Eigenlijk, op je hoofd is ook wel een heel erg naar ding. Ja. Dus die gebruiken ze. Wat ze ook doen is dat ze je in een stoel zetten en die draaien ze rond. En die draaien ze zo hard rond tot je kotst gewoon van ellende. Ja. Ja, en ze wachten eigenlijk wachten ze constant op het hoogtepunt. Je kan niet meer en je geeft op. Als je nou stroom krijgt of verkracht wordt of je rondgedraaid wordt. Op een gegeven moment denk je van dit moet echt stoppen. En dit moet nu stoppen. En ik kan niet meer. En daar wachten ze op dat punt. En dan daar maken ze de splitsing. Ja, dat hele harde ronddraaien noemen we ook wel spinning. Ja. Dat is inderdaad een van de andere technieken die heel veel gebruikt wordt. Hè? Op allerlei mogelijke manieren heel snel ronddraaien. Veel te snel, dat je hoofd dat echt niet bij kan. Ja, dat kan is het. benen. Ja, ook niet alleen dat je kotsmisselijk wordt, maar ook je hoofd. Je hoofd kan dat niet bijbenen. Hè? Nee. En dan ook met een koptelefoon op met heel harde muziek of heel harde piep.
Ja, goed dat je dat ook zegt. Want dat is inderdaad er ook eentje. Hè? Natuurlijk heel veel overweldigende harde geluiden. Ja. Of lichten, hè? Lampen waarmee geknipperd wordt. Of waar je in moet kijken. Of dat soort dingen allemaal. Of steeds een woord herhalen. Ook op je koptelefoon of in je oren. En die gebruiken ze dan ook weer om een deel te programmeren. Daar komen we zo nog wel even op terug. En ze gebruiken ook waterboren. Dat is natuurlijk een marteltechniek die gebruikt wordt ook onder militairen of onder krijgsgevangenen wordt het ook gebruikt. Ja, zeker. Nou ja, dit zijn natuurlijk in feite allemaal martelpraktijken, marteltechnieken die we ook wel kennen uit andere omgevingen, inderdaad, zoals de militaire tak. Ja, dat zijn degenen die ik ben tegengekomen bij mij. Ja. Ik weet niet of jij nog andere hebt gehoord, andere mensen, andere survivors? Nou, deze dingen die jij nu noemt, kom ik ook het vaakste tegen. Hè? De spinning, de stroom, ook op het hoofd stroom. Dat in de oren, op het hoofd. Heel overweldigend. Daar kan je niet bij blijven. Hè? En natuurlijk pijnprikkels op wat voor manier dan ook. Maar ook wel bijvoorbeeld om tot dat punt te komen van ik kan niet meer. En dat je dan toch nog moet doorgaan. Bijvoorbeeld mensen heel lang laten lopen, rondjes lopen of zo. Hè? Je mag niet stoppen, je moet maar door blijven gaan. Ja, dat is niet te doen. Hè? Dus de hele tijd tot dat punt duwen van je kan niet meer. En dat je dan toch nog door moet. Ja. En daar komt dan dus in feite inderdaad de splitsing. Want je moet toch nog door, maar het kan eigenlijk niet meer, maar je moet toch nog door. Ja, dus er wordt gesplitst en een ander neemt het dan dus over. Precies, ja. Dus eigenlijk als ik dit zo hoor, dan moet je dus wel, en dat besef ik dan ook weer, dat je dus echt het vermogen moet hebben om te splitsen. Want als je maar door en door en door en door moet gaan, op een gegeven moment een eenling, zo noem ik dat dan maar even zo, die valt dood neer. Maar dat is ook precies wat ik geloof dat er gebeurt. Hè? Dat je letterlijk nog leeft, omdat je kon dissociëren. Ja. Hè? Dus in die zin, dat zeg ik natuurlijk ook altijd, het is echt een overlevingsmechanisme, letterlijk. Hè? Dus zonder dat overlevingsmechanisme zat je hier gewoon nu niet meer. Nee, uiteindelijk is dat een redding geweest en het is ook iets gruwelijks geweest. Weet je wel. Het is zo gebruikt voor hun doeleinden. Nou, dat is natuurlijk het ontzettend moeilijke aan DIS 2.0 er nog bovenop. Dat als de situatie al zo is dat je moet dissociëren om het te overleven, dat is natuurlijk al erg genoeg. Hè, maar als dat vermogen van jou eigenlijk gekaapt wordt en voor hun doeleinden wordt ingezet, er zit natuurlijk ook superveel verdriet bij en pijn. Ja. Want dan is het niet meer van jezelf. Nee, vanaf dat moment, vanaf natuurlijk de eerste splitsing, wordt jouw leven bepaald door anderen. Precies, ja. Kun jij vertellen hoe het verder gegaan is bij jou, Emma? Hoe het verder gesplitst is vanaf dat eerste babytje waar we het net over hadden? Ja, ik kan daar wel wat over vertellen. En ik ga mijn best doen om het goed uit te leggen. Best wel een beetje lastig als je dan niet een plaatje kan laten zien of het met je handen uit kan beelden, maar echt woordelijk. Dus ik zal mijn best doen. Nou, ik heb al verteld van de kern Emma. Daar komt een splitsing op. Dat is in die 24 uur na de geboorte gebeurd. En dat is de eerste splitsing. Ik ga hem eventjes de basissplitsing noemen. De basissplitsing van het systeem. Vanuit die basissplitsing worden er meerdere delen gesplitst. En die worden als een soort van piramidevorm onder de basissplitsing uitgestald, zeg maar. Elke splitsing die vanuit de eerste basissplitsing komt, wordt een hoofd van een afdeling. Dus er worden verschillende afdelingen aangemaakt. Bijvoorbeeld afdeling bewaking, afdeling rituelen, afdeling rapporteurs. En de delen die vanuit de basissplitsing gesplitst worden hoofd van zo'n afdeling. Vandaar die piramidevorm vanuit de basissplitsing komen er verschillende afdelingen onder te hangen. Ik denk dat per groep verschillend is hoeveel splitsingen er worden gemaakt.
En hoeveel afdelingen er worden gemaakt, ligt een beetje aan in waar de groep zich mee bezig hield. Dan heb je een groep waar het veel draait om rituelen, hekserij. Dan zullen die groepen heel groot zijn en andere afdelingen kleiner. Heb je groepen die veel verschillende afdelingen hebben, dan zul je die ook in je systeem hebben. Bijvoorbeeld bij mij, ik heb verschillende dingen aangeraakt. Dus ik heb veel verschillende afdelingen. Ik denk dat je het zo een beetje kan zien. De splitsing die wordt gemaakt, dat wordt een deel. Dit deel, die krijgt bij de splitsing een letter of een naam mee. Nou, ik gebruik nu even als voorbeeld de letter. Bijvoorbeeld letter A. Nou, laten we zeggen, dit is een jongensdeel. Die krijgt de letter A mee. Deze jonge A wordt hoofd van afdeling bewaking. De afdeling bewaking heeft de kleur groen. En de deel A is de eerste splitsing voor deze afdeling. Dus dit is nummer 1. Dan wordt er vanuit de basissplitsing nog een deel aangemaakt. Die krijgt ook een letter mee. Of een naam. Nou, ik gebruik weer een letter. Dat is dan de letter B. En dit deel, deze jongen, zullen we het ook maar weer een jongen noemen. Dan die jongen heet B. Die krijgt de taak om hoofd van afdeling rapporteurs te worden. De afdeling rapporteurs heeft de kleur oranje. Hij is de eerste splitsing van deze afdeling, dus hij is nummer 1. Dan wordt een derde splitsing gemaakt vanuit de basissplitsing. Dat is een meisje, zullen we het even voor de variatie. Dat is een meisje en zij wordt C genoemd. C wordt afdeling hoofd programmeurs. En de afdeling programmeur heeft de kleur geel. Dit is de eerste splitsing die wordt gemaakt voor de hoofdafdeling programmeurs. Dus C wordt nummer 1. Als deze afdelingen staan, het aantal wordt dus bepaald door de groep, dan wordt het systeem verder uitgebouwd en dan wordt elke afdeling dus verder uitgebouwd. Dus onder die nummer 1 wordt van afdeling programmeurs wordt een nummer 2 gecreëerd, wordt een nummer 3 gecreëerd, wordt een nummer 4 gecreëerd. Net aan hoe groot die afdeling moet zijn. Wat ook kan gebeuren, en dat ben ik onderweg eens tegengekomen, dat zeg maar nummer 2 van afdeling bewaking ook nog opnieuw gesplitst is. Dus dan heb je eigenlijk 2 nummers 2. Dat is best wel ingewikkeld om tegen te komen overigens, maar dat kan gebeuren. Wat ze ook doen is in deze eerste splitsingen, is dat er van elke hoofdafdeling, van alle nummers 1, worden backups gemaakt. Dat wordt ook vanuit de basissplitsing gedaan. En dat is omdat als ze merken dat bijvoorbeeld A van afdeling bewaking niet zo loyaal is naar de groep, toch niet intelligent genoeg om de taken en de sturing op te pakken, aan te leren, dan is hij eigenlijk niet geschikt voor deze taak. En dan wordt hij vervangen door de backup. Wat er dan met A gebeurt, is dat hij op de grote bult van waardeloze delen komt te liggen. Nou, dat is een grote vuilnisbelt die elk systeem wel heeft. Bij mij is die afgesloten achter een dikke deur. En daar ligt een bult met waardeloze delen. Nou, ik ben erachter gekomen dat het voor de groep waardeloze delen zijn. Maar voor mij zijn ze heel waardevol. Omdat ze heel veel informatie bevatten over het aanleggen en over het draaien van het systeem. Dus zeer waardevol om contact mee te krijgen. Het aanbrengen van dit systeem, dus vanuit de kern wordt de basissplitsing gemaakt. Vanuit daar worden verschillende afdelingen opgezet. Daar komt een hoofdbewaking op nummer 1. Die wordt aangevuld door delen van 2, 3, 4, 5. Gelang de grootte de afdeling is. Er worden backups gecreëerd om hoofd van de afdeling te kunnen vervangen. Dit wordt in de eerste 4 jaar van je leven wordt dit systeem opgezet. De eerste 4 jaar zijn dat je buiten het zicht van school bent, nog van peuterzaaltjes. In ieder geval, voor mij was dat zo. Ik ben eigenlijk wel dan echt in de groep.
en bij de mensen waar je bij opgroeit. Dus er is weinig kijk van buitenaf bij, vanuit het buitenleven. Dus dit wordt aangebracht, het basissysteem wordt aangelegd en het wordt in grote lijnen al gefine-tuned met die eerste 4 jaar. Dit moet staan voor je 4e jaar. Dan wordt het nog uitgebreid en uitgewerkt. Er komen ook nog de trainingen er verder op om het goed te laten draaien. Maar dit moet staan in je eerste 4 jaar. Wat er gedaan wordt eigenlijk is van, hoe krijg je nou zo'n deel op zijn plek? Als dus er een splitsing plaatsvindt door bijvoorbeeld verkrachting of een spinning, dan komt dat deel er naar boven, die wordt eruit gehaald. Die krijgt dus in de splitsing krijgt hij dus al een kleur te zien. Wordt er een nummer geroepen naar hem? Wordt er een taak omschreven naar hem? Dat is waarschijnlijk door de koptelefoons die op zijn hoofd heeft. Kunnen codes worden aangebracht. Dat gebeurt allemaal in die splitsingen. En in die splitsing zorgen ze dat hij dus weet wat zijn taak is, wat zijn kleur is, wat zijn nummer is. En waar die in het systeem gaat doorbrengen. Wat er dan daarnaast gebeurt, is dat de kern, bij de kern Emma, die groeit ook op. Maar die groeit dus op in het buitenleven. Wat ik net beschrijf over het hele systeem. Het aangelegd worden, het getraind worden, dat is allemaal de binnenwereld. De kern Emma groeit dus op als een lieve, blije, vrolijke baby. Die gaat naar de kleuterschool, die gaat naar de basisschool. Die krijgt vriendjes en vriendinnetjes. Die leert sommetjes. En die gaat naar de gymnastiek, naar de middelbare school. Is een gewone tiener. Maar ze is vooral een gemiddelde, onopvallende leerling. Ze leeft haar leven. Want zolang dat zo is en zolang het systeem van binnen blijft draaien en de structuren die zijn aangebracht gehoorzaam worden opgevolgd door alle delen, heeft Emma een gewoon leven. Worden er geen vragen gesteld, lijkt er voor de buitenwereld niets aan de hand. Dus de kern Emma gaat gewoon naar school, zit daar sommetjes te maken in de klas. En de binnenwereld van Emma maakt 's nachts de feesten mee, de verkrachtingen, de splitsingen. Totaal verschillende werelden groeien samen op in één lijf. En dat is wat ze in die eerste 4 jaar zo zorgvuldig mogelijk aanleggen. Om daarna een hele leven gebruik te kunnen maken van deze persoon, van al deze delen. Dus het basissysteem, de afdelingen die worden aangelegd, alle delen die daar worden geprogrammeerd, de backups die worden gemaakt. Dat is het fundament van de programmering. En dus ook het fundament van het DIS 2.0. Ja, ik wil nog wel even iets zeggen over hoe ze dat dan doen met dat nummer en die kleur. En dat kunnen ook nog andere dingen zijn, hè? Want het kan een nummer zijn, kan een kleur zijn, kan een bepaalde naam zijn, kan een woord zijn, kan een opdracht zijn. Wat ze denk ik eigenlijk allemaal op dezelfde manier doen. Ja, dat ze de nummer en de kleur of het woord of de opdracht, dat ze dat onder het toedienen van heel veel pijn of onder het laten ondergaan van heel veel angst, koppelen daaraan. Dus terwijl ze het kindje heel veel pijn doen, koppelen ze daar dat nummer aan of die kleur. En dus dan laten ze dat zien of ze zeggen dat terwijl ze het kind ontzettend veel pijn doen of terwijl ze het kind ontzettend veel angst aanjagen. En mijn ervaring is ook dat op het moment dat je dus dat gaat ontmantelen, proberen, dat die angst en die pijn dan dus helemaal naar boven komt die daar eigenlijk onder zit. Dus op de basis waarvan dat nummer of die kleur of dat woord ingeprogrammeerd is. De basis daarvan is dus die diepe pijn en die hele grote angst. En dat ze dat dus tegelijkertijd toedienen als het ware. Waardoor dat aan elkaar gekoppeld wordt in het brein. Ja, ik denk dat dat gewoon heel bazaal eigenlijk is. Ook al is het nog steeds moeilijk uit te leggen, vind ik. Maar dat is denk ik wel heel bazaal hoe dat gaat. In jouw geval was dat dus een nummer en een kleur, Emma. Kun jij daar wat meer over vertellen? Ja, bij mij hebben ze inderdaad met nummers en kleuren gewerkt. Elke afdeling had een eigen kleur en nummers. Qua rangschikking kreeg iedereen een nummer mee.
nu je dat zegt, herinner ik mij dat we toen wij heel diep in een sessie het systeem ingingen, merkte ik dus op een gegeven moment ook dat ik toen echt de delen tegenkwam die daar op het allereerst zijn geprogrammeerd. Dus toen merkte ik dus de spinning in de stoel, de koptelefoon op je hoofd en het roepen van het nummer of van de kleur. En waarschijnlijk hebben ze de kleur laten zien en het roepen van het nummer. Maar daar ben ik geweest in een sessie. En dat was ontzettend intens om te weten eigenlijk dat je op de bodem van je systeem staat eigenlijk. Ja, dat lijkt mij ook heel intens, ja. En ja, het lijkt me dat het heel veel met je doet. Ja, het was een heel diep gevoel. Ja. Het was een euforisch gevoel ook van, wauw, we zijn hier beland. Ja, Hè? ja. En dat je daar kon komen überhaupt. ja, we kraken dit of zo. Weet je, dat gevoel. Ja. Maar ook van, wow, ik ben nu dus op mijn allereerste begin gekomen. Ja. Ja, een heel diep gevoel van je diepste van je leven, van het begin van je leven, maar ook van een intens verdriet van, maar ik heb niet mijn eigen leven mogen leven. Die programmering hing er zo overheen. En dat was iets heel groots en iets heel diep, intens triest. Ja, inderdaad. Maar ook iets heel bijzonders dat we toegang kregen. Ja, dat precies. we daar mochten komen van al mijn jongens en meiden. Hè? Ja. Als je er al 13 gehad hebt en je komt bij nummer 1 aan, dan denk ik, wauw, ik mag hier zijn. Ik heb het vertrouwen. Ja. Dat was intens. En ook heel, heel mooi of zo. Ja. Ook heel ontroerend lijkt me dan toch. Ook ontroerend, ja. En ook een stuk van euforie van, we kraken dit. Dan komt er toch iets een vechter in mij naar boven. Ja. Van, dit is wat wij kunnen doen om het systeem te kraken, om dit te gaan stoppen. Ja. En het lukt ons. En dat was, Nou, dat is heel bijzonder, denk ik. En ook dat je dat, zeg maar, zo bewust kon meemaken. Ja. Om helemaal daar te komen, hè, bij waar die programmering dus is opgezet. Ja, dat was echt heel bijzonder. Ja. Dat was echt heel bijzonder, ja. En wij hebben, in de tijden van alle sessies hebben wij ook een deel ontdekt. En dat is de poortwachter. Oh ja, de poortwachter. En ik wist helemaal niet dat ze zo heette, maar ik dacht dat is het meisje van de kaartjes. Die kent iedereen. Dat werd wel vaker gezegd, maar dat is het kaartenmeisje. En toen later hoorde ik dus dat zij de rol van de poortwachter vervulde. Ik ben met haar in contact gekomen en zij vertelde dat zij dus al heel jong, dat zij gesplitst was. En dat zij al heel jong achter een soort van tafeltje, een bureautje werd gezet met een prikbord voor haar. En zo leerde zij getallen en kleurtjes ordenen, op rijen leggen, tellen van 1 tot 13. En zo heeft zij geleerd om te gaan schuiven in het systeem. Als die voor is, dan moet die naar achter. En zij zorgde dus voor dat de juiste switch plaatsvindt. En dat de juiste persoon in het buitenlijf kan komen. Als ze bijvoorbeeld geroepen wordt voor een opdracht dat zij moet draaien. Zij is eigenlijk het middelpunt van het systeem. Ja. Oké, dus zij... Het epicentrum van het systeem. Ja. Dus zij draait degene ervoor eigenlijk die buiten moet zijn. Moet ik het zo zien? Ja, bij mij is een soort van draaideur van binnen. Ja. En zij zorgt dat de juiste op de plek komen of de juiste op de juiste plek staan en naar boven kunnen komen. De draaideur vind ik wel goed om er even uit te lichten. Want dat is wat ik heel vaak hoor. Ik denk dat het ook helemaal niet gek is, omdat natuurlijk een groot deel van de programmering ook met spinning tot stand is gekomen. Hè. Heel veel survivors kennen wel het gevoel van duizeligheid, van het gevoel alsof je ronddraait in je hoofd. En ook inderdaad het beeld bijvoorbeeld van de draaideur of een carousel of dat iets wat ronddraait en waar dus eigenlijk de verschillende delen soort van in zitten. Ja. Die dan voor de uitgang komen, zo zeg ik het maar, die dus precies. naar buiten moeten komen. Ja. Ik denk dat het ontzettend herkenbaar zal zijn voor heel veel survivors. Dit is natuurlijk, dit zit eigenlijk bijna in al die programmering zit dit. Ja. Jij zegt van dit meisje heeft dat dus geleerd met kaartjes. Kun jij iets zeggen over hoe dat dan zich naar binnen verplaatst?
Want je kunt op een tafel kaartjes schuiven met nummers en kleuren. Maar hoe vertaalt zich dat dan naar binnen? Is daar iets over te zeggen? Ik denk, omdat ik heel erg visueel ben ingesteld, dat ik dus dat vanuit een praktisch echt bureautje met een echt bord heeft zij dat aangeleerd. En uiteindelijk was dat echte bord en dat bureautje helemaal niet nodig. Want kon zij dat gewoon in haar hoofd schuiven. Zij zit wel in een aparte ruimte, maar zij zit nu niet per se voor een bord met een bureautje, bij wijze van. Nee. Dus ziet zij dan eigenlijk van binnen de delen als een kleur en een nummer? Ja, en met een fotootje erbij. Oké. Ja, er zit op de kleur en het nummer hangt een fotootje. En daar wordt mee geschoven, in de haakjes gehangen, opnieuw en opnieuw, opnieuw. En zolang een systeem draait op orde, structuur, alle dagen, feestdagen zijn natuurlijk ook altijd allemaal gestructureerd. Is het niet zo moeilijk om dit te schuiven en te doen? Zodra er aan gerammeld wordt en er komt een therapie bij of iemand gaat eraan zitten trekken, ja, dan wordt het heel erg ingewikkeld om dat nog draaiend te houden. Ja, dus als het ontmanteld wordt, langzaam maar zeker, dan werkt het niet meer. Nee. Naar behoren eigenlijk, zoals het bedoeld was. Nee. Maar zolang dat nog niet zo is, laten de andere delen dan met zich schuiven? Of hoe moet ik dat zien? Gebeurt dat gewoon? Ja, als zij dat zegt? Ja, dat gebeurt of als gewoon. zij dat doet, Ja. dan gebeurt dat gewoon. Ja, dat gebeurt gewoon. Zo ook. is het opgezet. Het is niet dat zij de orders uitdeelt, want zij is lang niet de grootste en de sterkste van het hele spel. Maar dit gebeurt gewoon zo. Dit is haar taak en daar luisteren de andere delen als het ware dan naar, zeg maar. Als robotachtig. Precies. Dat. Het is ook niet een optie om te zeggen, nou nee, daar heb ik vandaag geen zin in. Kies maar iemand anders. Dat het Die zo optie, zit. Er wordt niet eens over nagedacht. Precies, eigenlijk. ja, Het is gewoon zo. Het is zoals het is. Zo functioneert het systeem. Juist. Zo moet ik het eigenlijk zien. Ja, oké. Ja, de helder. Ja. Ja, en ik denk ook wel, ik heb ook met haar meegekeken en meegevoeld dat zij ook wel met een harde hand is getraind. Ja. Mocht ook absoluut niet op bepaalde plekken en bepaalde tijden iemand anders voorkomen dan dat bedoeld was. Precies. Dat wordt goed afgestraft. Ja. Nou ja, dat is wat ik net ook een beetje probeerde uit te leggen. Hè? Dat de basis natuurlijk voor alle programmeringen en voor alle opdrachten die van binnen gegeven zijn, is heel veel pijn of heel veel angst. Ja. Hè? Of heel veel straf. Nou ja, dat is beide meestal. Hè? Dus, En toen wij zeker, toen ik hulp ging zoeken en toen merkte ik ook wel de enorme paniek die er ontstond, omdat het dus aan het systeem werd getrokken en gedaan. En dat is iets heel beangstigend, zeker voor haar, omdat het dan niet meer draait zoals het moet draaien. Precies, en dan komt haar angst voor die straf natuurlijk gelijk naar boven. Ja. En de verdwijnen delen, of niet verdwijnen, voor haar wel, maar voor mij is er een integratie. Weet je, en wat moet je dan met dat plaatje en wat moet je dan met dat kleurtje? Weet je wel? En er is opeens iets weg uit het systeem. Dus het geeft eigenlijk gelijk paniek als er iets verandert in het systeem. Complete paniek. Ja, en daarom is het ook de bedoeling dat iedereen buiten wordt gehouden en niemand mag aan het systeem komen. Want dan draait het zoals het draait. Ja. Ook al ben je niet actief meer in een groep of kom je minder, het systeem blijft draaien zolang je er niet aan zit. Ja. Ja, dus zo ga je eigenlijk ook je dagelijkse leven door met dat functionerende systeem als het ware. Ja. En ik vind het nu ook wel mooi, want ik heb best wel contact met haar. En als wij door een best wel een spannende dag moeten bijvoorbeeld, en ik weet dat ik absoluut niet mag switchen, dat ik ook aan haar vraag van, wil je mijn kaartje? Want ik heb namelijk mijn kaartje, hebben we er samen bij gemaakt, want die bestond namelijk niet. Het kaartje Emma was niet aanwezig. Ah, kijk. Ja. Dus toen hebben wij een extra grote gemaakt met Emma. Mooie foto van mij gemaakt. En we hebben een haakje midden op het prikbord gehangen. Oh ja, ja. En dan zeg ik wel eens tegen haar van, wil je mijn foto nu midden op het prikbord hangen? Ja. En ik heb wel eens tegen haar gezegd, doe alle anderen er maar af. Maar dat gaf zoveel paniek. Ja, precies. Dat ik zei van, hang de andere, en dan noemde ik een aantal namen, hang die dan maar aan de rand erbij, want die mogen gerust meekijken. Dat is hartstikke goed. En dan hang je mij er midden op. En als ik dan nog twijfelde van, ik weet niet of ze me laat hangen,
doe er dan nog maar dubbelzijdig tape achter. Ja, En plak mij maar goed vast. Ja, precies. En zo zijn we wel eens dagen doorgegaan. Ja. Waar ik denk van, ik ben minimaal of niet geswitcht. Ja, En dat ik dat ook echt niet wilde daar. En dat ik op haar kon rekenen. Hè, dat we dit met elkaar deden. Ja. Dat was super tof natuurlijk. nou, dat is heel mooi om te horen. Want het is, dan kun je het misschien nog niet ontmantelen. Maar je kunt het dus wel stapje voor stapje soort naar je hand dan gaan zetten. Of omzeilen. Of op het Ja. verkeerde been zetten eigenlijk Ja, bijna. dat is het, Je, hè? je zet eigenlijk de programmering op het verkeerde been. Ja, want Zo ik zie heb ik wel het een beetje. gemerkt inderdaad. Als je zegt van doe het maar niet meer. Of doe maar niet meer straffen. Of dat er paniek uitbreekt. Want dat is de taak. Precies. Weet je wel? Ja. En als je nog niet in de gaten hebt van... Oh ja, daarachter zit iemand die diegene weer straft. Hè? Mhm. Bijvoorbeeld, ik zeg tegen nummer 7... doe maar niet meer straffen. Hè? Dat vinden we allemaal niet meer fijn. Nee. Maar ik merk dat daar heel veel spanning op zit. Hè? Want nummer 6 zit in de nek van nummer 7 te hijgen. Ja, Hè? Daar help ik nummer 7 niet mee. nee, want die moet er eigenlijk van nummer 6 nog steeds gewoon zijn taak uitvoeren. Ja, als precies. nummer 6 ook nog niet weet dat het niet meer hoeft natuurlijk. Ja, precies. Ja, Dus ja. dan doen we wel eens van... Oké, we gaan dan wel straffen, maar wat voor straf zouden we dan bedenken? Nou, ik heb het wel eens met eten gehad. Dat we zeiden van, we mogen nou eigenlijk niet eten, want we hadden iets fouts gedaan. Ik zei, maar dat is ook wel wat. Dan kunnen we dus eigenlijk niet eten en we zouden toch goed voor het lichaam zorgen? Ja, dat was ook wel zo. Hoe kunnen we dat nou doen? Ja, zouden we dan iets minder kunnen eten? Bijvoorbeeld niet 2 boterhammen, maar dan doen we 1 boterham en 2 crackers. Dat is dan net iets minder dan 2 hele boterhammen. Ja. Nou, er werd even over nagedacht. Ja, dat was eigenlijk wel zo. Ja. Nou, misschien dan 1,5 boterham. En dan die crackers weg. Ik zei, dat doen we 1,5 boterham. Gaan we dat opeten? Want dan zorgen we wel goed voor het lijf. Zorgen we dat we niet gestraft worden. Want ja, we eten toch wel, maar iets minder, maar niet helemaal niks meer. Hè, en dan omzeil je eigenlijk gewoon de regels zonder iemand klem te zetten. Ja. En ik vind dat echt heel fijn om te doen. Ja. Want je brengt niemand in gevaar eigenlijk. Mhm, ja, En toch zeg je, hey, we gaan naar een andere oplossing zoeken. Want precies. helemaal niet eten gaan we niet meer doen. Nee, dus je brengt niemand in je zet niemand meer klem natuurlijk. En als ze dan merken, maar hier komt dus ook geen straf meer op. Ja. Maar dan kunnen we de volgende keer ook wel gewoon 2 boterhammen eten. Ja. Ja, eigenlijk stel je niemand meer bloot aan straf op deze manier. En schaf je niet in één keer het hele systeem af. Precies. Maar je implementeert eigenlijk wel je eigen wil erin. Hè? Van wat willen wij eigenlijk? Of hoe kunnen we dat eigenlijk samen oplossen? Ja. Dus dat is inderdaad een hele mooie manier. En je neemt gewoon, het zijn vaak ook kleine delen waar je tegen praat. Hè? Je neemt ze gewoon heel erg serieus. Ik kan wel zeggen, we hoeven niet met de straffen, want we gaan toch niet meer. En het maakt allemaal geen indruk. Want zij zijn gewoon heel erg bang. Ja. Dus je neemt hun serieus. En toch geef je er een eigen draai aan. Ja. En ik voel hem net zo lang totdat zij zeggen, dit is goed. Oh ja. Totdat zij het er ook een soort mee eens kunnen zijn. Ja. Maar dat is ook al wel hun eigen stem. Ja. Hè, dus op die manier zet je er toch steeds meer van jezelf in. Ja, omzeil je het of zet je het op het verkeerde been. Ik vind dat ook altijd wel, het is bijna een soort sport, hè? Om te kijken hoe je dat kan doen. Ja. Om toch, als je het nog niet kunt ontmantelen, om het dan toch naar je eigen wil te zetten. Want ik denk dat dat heel belangrijk is. Ja, dat is heel belangrijk. En daarin moet je absoluut niet over de grenzen van hun delen heen gaan. Nee, precies. En het is prachtig als zoiets lukt. Ja. Maar ik ben heel erg voorzichtig daarin. Ja. Van, ik kan dit op dit manier. Maar als ik ze serieus neem, dat ik zeg, weet je, we gaan natuurlijk ook niet zomaar dat niet meer doen. Dus dan kunnen we ook een andere manier bedenken. Hè? En dan betrek ik ze er ook bij. En dan merk ik gewoon dat je openingen krijgt. Jij gaat ook niet zeggen hoe het dan wel gaat. Jij gaat het samen met hun ontdekken en samen met hun bespreken. Dus zij krijgen dan ook een stem. Dus ik denk dat echt een hele mooie manier is en heel belangrijk. Ja, dus en het serieus nemen van hun realiteit, want zij leven daar gewoon nog in. Ja, en zij leven nog met die intense angst voor de straf en met die intense pijn als ze het niet zouden doen.
Dus je kunt ook niet zomaar zeggen, nou, dat gaan we niet meer doen. Nee, Dan- dan zet je ook een hoop vijandigheid mee op. Hè? Door Ja. te zeggen van ik ga hier de boel wel even regelen. Nee, want ik vind precies. het maar een beetje dom dat dit allemaal gebeurt. Ja. Ja, weet je, dat helpt gewoon echt Nee. helemaal niet. Nee, en het is ook een ontkenning voor hoe diep deze delen natuurlijk Ja. zijn gegaan, of hebben moeten gaan, waar ze doorheen zijn gegaan om op deze plek terecht te komen. Juist. Ja. En die erkenning is natuurlijk hartstikke belangrijk. Nou, nog even ter aanvulling op de manieren die ze gebruiken om te splitsen. Daar horen binnen het satanisch ritueel misbruik natuurlijk ook heel erg de angstaanjagende duistere rituelen bij. En het toevoegen van magie en spirituele elementen. Hè, dus dat ze ook op die manier ontzettend veel angst aanjagen. Daar gaan we, Emma en ik, het later in een andere aflevering uitgebreider over hebben. Wat zijn nou die rituelen en waar dient dat eigenlijk voor? En waarom doen ze dat zo? Wat gebeurt daar? En wat is daar ook de geestelijke betekenis van? Dus daar zullen we het later uitgebreider over hebben. Maar het is wel belangrijk om dat natuurlijk even te noemen. Omdat het hele geprogrammeerde systeem moet natuurlijk voortdurend in het gareel gehouden worden. Hè? En een van de manieren daarvoor is natuurlijk voortdurend dat aanjagen van die angst. Ja, want die herken ik wel. Om iedereen in het gereel te houden. Hè? Verdeel en heers. En angst aanjagen is natuurlijk iets wat iedereen op zijn plek houdt. Ja. Maar worden zulke rituelen ook gebruikt om te splitsen? Echt voor de trainingsdoeleinden? Ik denk dat dat wel kan voor bepaalde delen. Hè, waar we het eerder ook al over gehad hebben. Als je het dan echt meer hebt over de delen die met hekserij bijvoorbeeld te maken hebben gehad of zo. Dan zit je natuurlijk ook veel meer op dat geestelijke aspect, zeg maar. Want dat zijn eigenlijk dan de afdelingen van hekserij. Bijvoorbeeld. Rituelen. Ja, ook delen die rituelen moeten uitvoeren. Ja. Dus ik denk dat daar zeker die dingen dan ook gebruikt worden om juist die delen, zeg maar, te splitsen en hun taak daarin te geven. Ja. Ik denk ook als aanvulling overigens op de andere manieren die we al genoemd hebben. Ik denk niet dat het per se of is, maar dat komt er bij de delen die een taak hebben in die rituelen of in het geestelijke stuk. Dat komt er dan wel bij voor hun, denk ik. Ja. Emma, wil jij nog meer vertellen over de opzet van jouw systeem? Ja, want het is natuurlijk niet bij die splitsingen alleen gebleven. Mm-hmm. Die delen moesten ook nog ergens gaan verblijven. Oké, ja. En dat is de binnenwereld, zoals we die dus noemen. We hebben een binnenwereld, we hebben een buitenwereld. Ja. De buitenwereld is waar jij verblijft. Ja, De binnenwereld is waar de delen verblijven en wonen, zeg maar. Nou, dat is ook een bijzondere manier hoe ze dat opzetten. ja. Dus eigenlijk met het splitsen van alle delen krijgt iedereen ook een plek aangewezen in het systeem. En het systeem is bij mij zo gebouwd dat er dus een deel werd aangemaakt. Net als de poortwachter, zeg maar, werd er een los deel aangemaakt. En dat was eigenlijk de systeemopbouwer. Oké. En dat was een deel die bij mij dus ook op een stoeltje werd gezet. Voor een bureautje. Daar Lego-blokjes kreeg. En werd gezegd, bouw maar een muur. Dus die moest een muur bouwen helemaal omhoog. En dan werd er gezegd, aan de linkerkant is de binnenwereld. Aan de rechterkant is de buitenwereld. We gaan niks aan de buitenwereld bouwen. We gaan in de binnenwereld gaan we een gangenstelsel maken. Gaan we allemaal dingen creëren, bouwen met Lego. En daar krijgt elke kleur, elke afdeling, krijgt daar zijn plek. Dus letterlijk werd met Lego fysiek gebouwd. Ja. En dat is later, dat jongetje zit natuurlijk niet meer achter zijn Lego-tafel. Maar dat is dus net als de poortwachter, gebeurt dat gewoon in het systeem. Ja, dus dat verplaatst zich eigenlijk naar binnen. Ja. En zo zijn er gangen bij mij gemaakt waar met eindeloos veel kamers waar delen zijn. Een heel land is er gebouwd. Ja. Met bossen, rivieren. Ik had een tentenkamp. Nou, weet ik allemaal wat. En overal verblijven groepen. Ja. En overal verblijven afdelingen. Ja. Maar er zijn ook natuurlijk
delen die helemaal alleen worden gezet. Ja. Die weten helemaal niet dat er nog veel meer zijn. Die denken dat ze alleen er alleen zijn. Ja. Die worden dus gesplitst en direct geïsoleerd. Ja. En die hebben dus helemaal geen weet van andere delen. Die hebben geen idee. Herkenbaar ook hoor, van wat ik ook terug hoor. Ja, en sommigen weten heel goed dat er anderen zijn. Er is ook altijd gezanik en gedoe en gezeik mee. Er is ook altijd ruzie met onderling. Want het is natuurlijk verdeel en heers. Ja. Nou, verdelen. Iedereen wordt tegen elkaar opgezet. Ja. Want zo kan jij het systeem blijven besturen. Ja, precies. Ja. Dus je wordt elkaars vijanden ook gemaakt eigenlijk, hè? Want als je een eenheid zou gaan vormen, kun je natuurlijk ook een andere kant op gaan. Ja, dan kan je zeggen, dit willen wij niet meer. Precies. Ja, dan ben je best wel sterk met elkaar. Ja, en als je tegen elkaar wordt opgezet, dan hou je elkaars programmering natuurlijk in stand. Ja. Ja, want zoals bijvoorbeeld wat ik zei over de afdeling bewaking. Ja. Nou, die zorgt of iedereen zich aan de regels houdt. Ja. En als dat niet zo is, dan wordt er gestraft. Ja. Die lopen het hele systeem door om te kijken van, loopt alles nog zoals het hoort? Worden de regels nog nagevolgd? Zit iedereen nog waar die moet zitten? Zit iedereen op zijn juiste plek? Staan de muren nog overeind? Ja. Dus de afdeling bewaking kent dat systeem ook heel goed, wat dat jongetje dus eigenlijk heeft moeten opzetten? Ja. Sommige afdelingen kennen het systeem van binnenuit. Mm-hmm. En anderen hebben geen idee dat er nog meer is. Oh ja, ja. En ook wel mooi dat zo'n systeembewaker, zeg maar, als je het gaat deprogrammeren, dat je kan zeggen van, ik wil eigenlijk dit kamertje wel weg hebben, want het was helemaal geen fijne kamer. Of, ik wil eigenlijk een ander plekje voor dit deel. En dan ga ik vragen van, wat wil je eigenlijk? Nou, ik wil zo lekker een warm bed. Nou, dan gaan we een warm bed regelen. Dus je kunt ook weer van deze kwaliteiten gebruik maken door het weer naar je eigen hand te zetten. Offerkamers in het systeem, in de gangen. Nou, dat wil ik niet meer. Ik wil niet dat er geofferd wordt buiten mijn rug om. Ik wil niet dat dat meer gebeurt. Nee. Dus, en als ik dan in contact ben geweest met deze delen, haal ik ze eruit. En die kamer, die wordt gewoon weggehaald. Vernietigd wat mij betreft. Ja. Die wil ik gewoon niet meer in mijn leven hebben. Ja, precies. Maar die delen, die hebben geen plek meer om ergens te zijn. Mm. Dus die krijgen van mij een nieuwe plek. En zo creëren we dat zelf. En doe je dat dan in samenwerking eigenlijk met deze jongen die systeembeheerder is eigenlijk? Ja, klopt. Ja, ik vind dat wel heel mooi, Emma, hoe je dat vertelt. Hè? Dat is eigenlijk net als met het meisje die de poortwachter is. Doe je dat dus ook met deze jongen die de systeembeheerder is, om toch te kijken hoe je zelf je eigen binnenwereld in kunt richten. Hè? En hoe je het kan ontmantelen eigenlijk stapje voor stapje, hoe het is gemaakt. Hoe hij het heeft moeten maken. Maar je geeft hem daar ook een stem in. Ja, en ik geef ook de stem van zo'n deel wat zijn plekje kwijt is geraakt. Ja. Vind ik heel erg belangrijk. Waar wil jij graag zijn? Ja. Wat vind je fijne kleuren? Wat vind je prettig? En het verbaast mij dat heel veel dat precies weten. Ja? Oh, dat is wel mooi, zeg. Ja. Maar als ik dan sommigen hebben ook een naam toegewezen gekregen en waar ze echt helemaal niet blij mee zijn. Mm-hmm. Maar als ik dan vraag wat voor een andere naam zou je willen, dan weten ze dan vaak niet. Nee. Ik denk dat je dan toch nog weer heel erg in de identiteit van zo'n deel zit. Ja. En iets vragen van wat zou je fijn en prettig vinden, dat dan wel. Maar om dan te zeggen ik wil een andere naam, dat is ook wel heel heftig. Want dan druis je natuurlijk helemaal in tegen de groep. Ja, dat klopt, ja. Tegen je eigen programmering. Ja, eigenlijk. precies. Ja. Ja, de namen zijn belangrijk. De namen zijn is heel belangrijk. Het is een belangrijk. hele erg gevoelig onderwerp. Ja, zeker. En sommigen hebben helemaal geen naam. En dan zeg ik, wat zou je willen kiezen? Nou, die zijn helemaal... ik heb geen idee, weet je wel. Nee, ja. En dan een aantal dagen later hoor ik... Oh, ik weet het denk ik al, weet je. Ja? Dat vind ik zo mooi. Want je geeft ze een eigen identiteit weer terug. Precies, ja. Dat is het, hè. Het is eigenlijk een naam geven of je naam veranderen is natuurlijk het terugpakken van je eigen identiteit tegen de opgelegde identiteit in. Ja, dat is heel krachtig. Ja. Dat vind ik altijd heel geweldig. Ja. Ik vraag ook altijd, wil je zo genoemd blijven worden of wil je een andere naam? Ja. Sommigen hebben er geen probleem mee. Ze zeggen, nou, ik vind het wel prima zo. Ja, en anderen die denken, oh, maar ik weet niet wat, weet je wel. Of we gaan samen zitten sparren over wat voor naam. Maar het is altijd aan hun de keus. Ja, precies. Ja. Mooi. Bijzonder.
Ja, nou kreeg ik onlangs van iemand de vraag van hoe kom je eigenlijk aan jongensdelen? Ja, want jij hebt het daar natuurlijk steeds over in de afgelopen afleveringen. Hè? Mijn jongens en meiden zeg je dan. Maar hoe kom je eigenlijk aan die jongens? Hoef ik al, als ik zoveel jongens kom. Als vrouw zijnde heb je jongensdelen. Hoe denk jij daarover? Nou ja, met dat het heel gezellig is. Ik heb echt gewoon geen idee. Ik heb geen idee waarom ik zoveel jongens heb. Nee. Maar ik heb er best heel veel. Ja. En zijn zij ook door de cult of door de programmeurs als jongen dus neergezet? Want dat kan natuurlijk. Ja. Ik heb op een aantal afdelingen zijn vooral meiden. Dat gaat over de seksindustrie. Daar zitten eigenlijk alleen maar meiden. Ja. En ik heb een aantal die niet weten wat ze zijn. Ja. Jongen of meisje. Maar ik heb eigenlijk heel erg veel jongens. Ja. En ik weet niet zo goed waarom. Dus nee. Carla, waarom heb ik zoveel jongens? Weet jij dat? Nou ja, één antwoord is dus dat de daders dat blijkbaar zo hebben gewild. Dat je heel veel jongensdelen had. Want die hebben dat, wat ik je net vroeg. Die hebben dus deze delen echt als jongen in het systeem gezet. Hè, maar wat precies hun redenen zijn, wat moet je daarover zeggen? Want die zullen er ongetwijfeld zijn. Maar wat ik vanuit mijn ervaring ook met waarom is het bijvoorbeeld beter of makkelijker om een jongen te zijn dan een meisje bijvoorbeeld, als er misbruik plaatsvindt. Ik denk dat dat wel heel invoelbaar is. Dat een jongensdeel vaak ontstaat ook vanuit dat gevoel van ik ben dan minder kwetsbaar. Of dan kan het tenminste niet met mij gebeuren wat er met meisjes gebeurt. Ja. En ik denk ook dat het gevoel van de vechter of de beschermer, dat zijn misschien meer onze mannelijke kanten of zo. Hè? Zo stel ik me dat dan een beetje voor. Waardoor ik het heel invoelbaar vind dat beschermers vaak mannelijke delen zijn of jongensdelen zijn. Hè? Die maken zich dan groter en die voelen zich sterker dan de meisjes. Dus ik denk dat er heel veel... eigenlijk dat het een soort heel logisch verloopt of zo in je dissociatie. Want ik weet niet of je daar echt heel erg over nadenkt. Nee, dat denk ik ook niet. Nee, maar dat gebeurt gewoon op grond van de eigenschappen die je dus nodig hebt als deel zijnde, denk ik. Ja. Dat je dan meer als jongen of als meisjesdeel ontwikkelt. Ook voor de taken waar deze delen natuurlijk voor gecreëerd zijn. Ja. Ik heb wel eens gedacht, en ik ben er zo ook tegengekomen, en dat ik ook wel dacht van... ik heb gelukkig zoveel jongens, want dan ben je niet zo misbruikt. Ja. Weet je wel, dat ik dat dacht. Maar als ik dan meer contact met mijn jongens kreeg en hun verhaal te horen, denk ik, dat was dus echt niet goed gedacht. Want deze jongens zijn net zo misbruikt als meisjes. Precies. Het is ook niet dat het echt zo is natuurlijk. Maar het gevoel is er wel, ja. Precies, en dat werd ook wel van binnen gezegd, hoor. Wij zijn jongens en er is niks met ons gebeurd. Precies, dat overkomt ons niet. Hè? Ja. Dus die gedachte of dat illusie misschien wel, daar wil je heel graag aan vasthouden. Ja. En dat ben ik heel vaak tegengekomen. Ja. Maar ik merk ook wel dat in mijn systeem schaamte ook heel erg groot is. En die zat ook bij hun, want je laat je toch niet verkrachten als jongen. Ja, precies. Ja? Of ik ben verkracht als jongen. Ja. Ja. Dat is iets... Ja, je gaat door de grond, weet je, letterlijk daar. Ja. En die schaamte is heel groot. Ja. In jouw systeem. Als emotie, zeg maar, in mijn systeem. Nou, en ik denk dat dat heel herkenbaar is voor veel survivors. Hè? Maar dit zou natuurlijk tegelijk ook iets kunnen zijn van waarom daders dat doen. Hè? Om jou inderdaad heel erg die schaamte te laten ervaren. Ja, want ik denk, als een meisje wordt verkracht of een jongen wordt verkracht, is het toch echt anders. Die schaamte is heel erg groot bij jongens. In ieder geval, zo heb ik hem ervaren van binnen. Ja. Meisjes zijn compleet... Ja, daar wordt zo aan de identiteit en de integriteit gezeten. Ja. En bij jongens zit de schaamte heel erg op. En die is groter in mijn systeem dan wat ik bij de meiden voel. Ja. Dus dat zou een reden kunnen zijn waarom ze ook zoveel jongens in jouw systeem hebben gezet. Omdat schaamte is natuurlijk een ontzettend
naar gevoel voor jou en een heel handig gevoel voor de dader, hè? Voor de daders. Want ja, dan praat jij niet, dan laat je je niet zien of dan breek je niet uit. Ja. Hè, dus het is heel isolerend en heel duister eigenlijk. Klopt. Dus dat zou een van de redenen kunnen zijn. Maar goed, nogmaals, ik ga niet bedenken waarom zij de dingen doen. Maar dat zou mij niet vreemd voorkomen dat wel ermee te maken zou kunnen hebben. Het kan echt heel goed hoor. Want schaamte is wel echt een heel groot thema in mijn leven. Ja. En mijn begeleider zei toen steeds wel van... het is gewoon schaamteloos gedrag. Precies. Wat hun op jou leggen. Ja. Je hoeft die schaamte niet aan te nemen. Maar dat is natuurlijk wel eindeloos veel gedaan, hè? Dat klopt. En dat je als slachtoffer, als overlever de schaamte met je meedraagt, is natuurlijk ontzettend herkenbaar. Terwijl, in feite moeten de daders zich natuurlijk schamen. Ja. Hè? Maar jij krijgt het gevoel op je. Daarom zie ik het ook echt als een opgelegd... Precies. Ze leggen het jou op. Ja, klopt. Hè? En dat hoef je niet aan te nemen. Dat mag van je af. Dat klopt. Ja, maar dat is een hele klus. Hè? Ja, dat is een hele klus. Ja. En daar zetten ze dus ook echt wel op in. Zeker ook door bepaalde dingen natuurlijk met jongensdelen dan te doen. Ja. Zetten ze daar heel erg op in. Nou, ik voel wel heel veel schaamte over mijn dis. En ook over dat ik zoveel jongens bij me heb. Want ik ben gewoon echt wel een vrouw. Maar ik heb zoveel jongens in mij. Ja. Dan denk ik wel eens van, heftig. Ik zou bijna zeggen, ik ben blij dat niemand dat weet. Maar ja, we zitten die podcast te maken, dus dat werkt ook niet meer. Nee. Maar de schaamte is wel een heel groot thema in mijn leven. En ik heb wel geleerd om elke keer uit te zoomen. Om het grotere geheel steeds te blijven zien. En dat je dan kan zeggen, ja, maar ik kon hier echt niks aan doen. Hè? Want dan komt dat babytje weer die daar op de grond ligt. Ja. En voor het eerst wordt gesplitst. Ja. Dan denk ik, ja, maar daar kon ik toch niks aan doen. Nee. Hoezo moet ik die schaamte op mij nemen? Ja. Dit is mij aangedaan. En dat helpt mij heel erg om die schaamte ook echt van mij af te doen. Schaamteloos gedrag wordt op je gelegd. Ik wil dat niet, hoort niet in mijn leven. Ja. Nou, dat is een kunst die je constant moet blijven herhalen in jezelf. Ja. Ja, want anders... En dat is met mijn jongens heel erg. Had ik maar harder gevochten. Ja, had ik maar dit. Had ik maar dat. Ja, maar dat werkte niet meer. Ja, maar weet je, en die vechtlust zit er dan wel. Had ik het maar toch maar gedaan. Ik had nog wel harder kunnen slaan. Maar als ik dan ook hun help om achteruit te stappen. En van, maar kijk eens hé. Kijk eens naar alles. Ja. We hadden geen kans. Er werd niet harder geslagen. Er was al een plan B. Was het niet linksom, dan was het wel rechtsom. Precies. Zouden hun zin krijgen. Ja, en je bent daar als babytje gewoon aan overgeleverd. Hè? En jongensdelen die dan wat ouder zijn, die voelen dat natuurlijk niet. Die voelen zich, die jongen van 19 of weet ik het wat. En die denken, ja, waarom heb ik het zelf dat laten overkomen? Juist. Terwijl dat natuurlijk helemaal niet realistisch is. Nee, klopt. En daar ben ik wel met hun heel erg tegen aangelopen. Ja. En dat het op een gegeven moment hielp van, maar we moeten echt uitzoomen. Ja. Want als we zo inzoomen, blijf je inderdaad, had ik maar harder geslagen. Ja. Of had ik maar dit gedaan, maar dat helpt niet. Nee. Want als je het groot geheel niet ziet, blijf je daarin. Dat klopt, ja. En dus eigenlijk terug naar, je kunt het niet loszien van het babytje. Ja. Dat is het, hè. En ik denk ook wel dat ook het hebben van jongensdelen als vrouw, zeker als dat dus door de cult is gebeurd, en dus niet vanuit je eigen systeem al, dat misschien ook nog wel met je identiteit te maken kan hebben. Hè? Want wat een identiteitsverwarring moet dat eigenlijk ook zijn. Hè? Wat je een paar keer terug vertelde over een jongen die dan voor de spiegel staat en jouw vrouwelijke lichaam ziet. Ja, dat is toch ook weer verwarring ten top eigenlijk. Ja, absoluut. Ja. Dus het is ook een soort van ondermijning van je identiteit, denk ik. Ja. En verwarring daarover. En misschien ook nog wel wat jij net zei, van wat de jongens allemaal denken. Denk van voor hetzelfde geld zijn ze daar ook mee om de oren geslagen binnen de groep. Ja. Van je bent toch jongen, dus doe eens. Terwijl dat ook niet kan. Dus je jezelf ook stuk laten lopen op jezelf eigenlijk. Ja. Dat het allemaal ingezet wordt. Ja, dat denk ik ook wel. Ja. Want ze zijn daar die eerste jaren natuurlijk alleen maar bezig om je hele identiteit maakbaar en kneedbaar te maken. Precies, ja. Ja, ter aanvulling op wat jij net zei, Emma, over dat er dus eigenlijk in die eerste jaren dat het zo gemaakt wordt dat je hele identiteit eigenlijk kneedbaar en maakbaar wordt. Dat is eigenlijk denk ik precies waar programmering over gaat. Dat gaat over loyaliteit aan de groep, aan de cult.
gehoorzaamheid aan de daders. Over geheimhouding en over bruikbaarheid, inzetbaarheid voor de verschillende taken. En in de volgende afleveringen gaan wij verder in op welke afdelingen zijn er eigenlijk allemaal? Wat voor soort delen bestaan er eigenlijk allemaal? En ook wat voor soort trainingen zijn er inhoudelijk gezien? En ook weer van jou horen, Emma, hoe het bij jou in elkaar zit. Nou, ik ben benieuwd. Ja, het was wel weer een intense aflevering, hè? Absoluut. Daar zijn we goed in. Ja. Nou, luisteraars, bedankt allemaal weer voor het luisteren. En dan sluiten we hierbij deze aflevering af. En dan graag tot de volgende keer. Tot de volgende keer. You belong to the light. You belong to the King of Kings and Lord of Lords forever.